up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayo kormo we wato wispo de ala de young wang. Anyun susera na se karif ko arti de pres partori. Ja, we baro di norto ba mit Zuid-Oost ba mit West wispe def mama sernang. Want a pres pari a belangrijk dat I contek anyun so disifi kan verstaan se psa fusmano kan ji 6 maar volgens mij kom je kodo volgens mij abara ja de mata te woron gondero doti te kai kanganyu doti empara deti dangami Ya masyarakat mi deti de baka nanga masyarakat bo atile ko char de prespar nyusu ma volgens mij bijing ma bat ala des mang odina trase de diaspora senama de tana trase doisi wispe tata België we bade on odi en we accident voor harde pangi nanga de sturu voor architector wat tide voor taktori sabep sa fesi nanga de vorige regering en de tak no over sang regering die ze doen. Ano zo masargam. Aso atorde dus dat wan taki wo meki shi a verschil wan yere jabara nanga sasa pa yo kormo biggest da wan supermarket da wan tumas de trimwasa na se pere da wan ma opot na pu na wan demande sirpsi de futu te di opot. Okay, ja. E luku sumo opo fagoro. Okay. Da matemi taki waman fu NDP tegen taki de abon plan ba. Wan plan fado chara kondere. Okay. Okay. Vijf na pistor dat. A plan de awan plan ba, maar ten node no leg next uit. U update to is sabep sa fesi, dat wa wel. Ja, maar dat wan taki eviteji wan taku aba plan da publiekelijk ine collega uit. Dus dat is. Ine ki tu soort fout imeki. Ine corrigeer. Nee. Ine do noti. Maar dat je verteri je achterban vooral de man de sirpsi de futu te de op a grond. I verstaan dat je u a bon plan bafawo chara kondere. De no sapsot se do chari. Nee. Terwijl a beleid sa de man be abi na lekti a forum in wan keperen. Isabi, wan forum koi. Isabi ine opodento, wan ze mogen geen last voor de buren zijn. De non krap saya ba parasi. I verstaan toch? Dat de dena koi dat de wakti you te de op fichari nyam koi. Ja. Ja. Je toch was aan maserga. Dat je ziet, a plan sa de ma abi. Ja. De mai take no, want de ma ere no. En PAP, we begin vorige een paar jaren terug, we gaan zo goed aan het nou, we gaan onder ons. Toch? Ja. Dat je ziet dat NDP, dat schreef zijn ook onder ons nou. Dat ik leg dus maar uit, maar misser, en leg dus maar uit dat je nou, aan de trots, aan trots, maar trots, Fusang, dat aan mijn lin money, voor gides maar pakket. Maar ama verteer van adu contact de bem golen money gides maar pakket. Ama verteer dat. Dat aan het takkie. Het gewoon aan de trots. Maar hier no, die lin money, moet je trots zijn. Nee toch? Dus mo lin money you, voor zit mijn huishouding. Dat wat dat je dan valt dan no. Natuurlijk. Als dat de wan mooi sani, jange vrouw die banga de ching. Ja. Isabi toch? Dat ibri euro je sena vrouw tak da purman. Goleni. Golen was sana purman. Dem de trots. Fem de trots. Ah, ide bezig is sera vrouw. Ja, natuurlijk toch. Ja. Dus je begrijpt dat de man is een plan zijn leggen. Na plan voor golin money baka. Dat je de trots. Want dat je ja volk nyang dat trots. Na lekse taki toch man seraga. Gamo. Je ja volk dat je go baka go dringa win. Anga champagne. Ja toch je dringi i boeren wijn. Ja. Je smoke je beetje sigara. Ja. De defi dat de voor de na koi. Isabi toch. Ja. Want zei je de nyamante. Ina trop moranga de. Nee. Ik klaar aan de. Want dat pe les neji, not neji na pikole ku ka fore bari. En wansan me want teji de man de sirpsi de futago. E fi yera wan ka foru. E bar fo sto afiura neti. Ika chireng
Ja. Want ana kim karak. Nee. Ano de not noti. Nee. Ana wardo want kafura bagatwa fioro ay bari want dat na worko di mazargado jeng. Takam bichis maf ga worko. En de kafuru de man die se bar furku dat want ki kambo uit. Ja, toch. En je ziet nou, blik bepaalde maar een beetje bari nou. Sabe dina regering voorzien. Juist. Maar ze brief hebben elkaar en maar ze brief hebben. Ja. Nou was zeker een vis nu dat. Ja. De man tak hier nou. Als er nou een week op call. Ja, volk. Dus je week op volk. Wakti. Week op volk. Wakti. Ja. Miskerechi. Mhm. Wake up call. Ja. De wicha volk Ja. van volk. Ja. Sa a regering die se do. Mhm. Fu do mee. Nadati. Nee. Sanen. De man kara volk voor protesteren. Want de regering die is niet doen best. Economie no boom. Next no boom. De man manja. De man mandring. Maar jere ja. Mhm. Mino sabi efum go even terug. Je moet terug. Je moet terug. Masa brieven. Mhm. Anga suma yubet napu tapi sani. Ja. Dape toch? Ik zei het toch? A plane. Na plein. Ja, doen we Die protesteren. a volk bij protesteren. Ja. Tegen a beleid voor NDP. Mhm. Want die saptaki, ik go do mee toch? Ja. Ik go do mee. Verrader, hebben we verrader. Hè? Ja. Ja. En ik bereken taki, wamanfi bij de beetje na NH. Mhm. Is dat wat toch? Ja, we zijn toch? Ja. Juist. Dat is Bisa wat wat, hoor. toch? Dai masa briefel. De malik yuso. Lugo no. Yuna kane wan pastor kane minus sana you. Ja. Hoi bisa kan asana di. Maar eigenlijk inom bemoei na politiek. Want dat you briefel you eigenlijk met duklari vanaf aan de dag. Ja. Want you liba volk isabete. Ik god nap talok tu dape etaku odi. Ja. Dan ons nap ina song e protesteer dat asan nego boom en you fit asan ego boom. Dan nou je kon leg uit dat je volk wake up, een wiki. Want ongo protesteer ook toe. Dat zijn je bedoel al die tijd die bij in het parlement. So yere jaso. Mimma bete jimi wansan. Mimma taki kunu. Tegen nyanfa kunu. Ja. E registreri. Ja. Dus ama nyanfa kunu en ti dena de dema abama akunu abama fanu. Dus daar man kon leggen uit in kondu want die nyanfesi. Natuurlijk. Natuurlijk. Je verstaan. En jullie voorganger nu op sana you. Ja. De luku. Mosori beelden dadelijk. Mosori beelden. Ja. Va een president bij reageert toen. En dan you ben jepa man. You ben ondersteunen man. Ibe ondersteunen man. Mhm. Ibe yepa man. Mhm. Iba minister seref. Ja. Iba omesani. Dus ibe dena nyandrinye prisiri. Abedina exi. Ina exi. Abedina exi. Ibe dena exi smanobeshi. Nee. Ibe chibrina exi. Want wan exi toki neshi sanda. Nee. Nee. Ineens next. Ineshi noti. No. Ma ablibi. Ja. Smada ini. Dus dat. Je verstaan. Dan dat telugu. Dan miwa soru nana sasa bayo. Abele. Vooral de jongwang. Want sa de man be douanga you in 10 jaar jeng. De man be poti lek fa de man pot fogru in wan keper rengo fogru koi. Isabi ye tanda pe herdi mante de man jinyang. En im shanyan di de man ko jimante lekte de parata pakket. Yes. I verstaan toch? Dat voor de rest, les neji, de maneleri, notice. Je bekijkt het. Je op, je bekijkt het zelf. Helemaal. Even wat chiru serf dat pe na keper en dat al zaak. Ja. Isabi toch? Dan, luku fade man be denki, fade poti ina keper en fade be denk over you. Ko teke u ai luku sani. Rum is my lover, and I don't care. So we drinking today and we drinking forever. Barman, waar blijft mijn drankje? A few moments later. Als het 100 miljoen is en we beginnen alvast 25 miljoen te nemen van de koop, welke Je gaat het voor van de de derde keer start-up is het nietig. Derde keer. Ja, je zou kunnen zeggen het is nietig. Dan 100 meer 20 liep 80. Daarvoor aan 80, dan ben je bij go-to. Dan ben je bij go-to, dan aan 80, dan heb je 100. Is het, wat moeten we? Maar aan de concreet? Tralala. Kuliki takati, kuliki, Tralala. kuliki takati, kuliki. Tralala. Sakalakabiki, takatiki, sakalakabiki.
Tralala. Zo, dat doe je dat. Dus de begrijp, nana sasa bayokormo. En vooral de jongen. Dan moet ik nog een man kotjes poti no een keperen moro. Nee. Want dat beleid die de no, dat want ik in de keperen je die no lokale. Ja. Je kies wel uku. Zij kies moro. Je kies alasan je kies iemand. Alasan. Alasan je kies on de lene voor Masarchan. Ja, ik kan gas scoren. Ja. En de mij bouwen met die oil en gas. Ja. Om een scoren am toe, naten, universiteit. De mij trainers makba. Die verstaan. Voor zorgsma. Voor zorg jongwang. Dus via ministerie arbeid, onderwijs, alle desandati. Dat want ik in het een want keperen. Maar je bent in een lokaal. Waar je normen en waarden moet gaan hanteren. Pimpo libi na afasi inescriptie foto. Nee. Ines don onder bon na een iPhone. Escrif fake news. Nee. Isabi headstrong op. Ines don onder bon karta man kan man bepsaga worko je karam kontura tapu stoot. Want dan man kost dan aan onder a bon. Fune do naughty. Je verstaan? Ja. A regering is niet dangas aan. A regering is een potino lokaal. Is figuurlijk bedoeld. De mij potino lokaal dat want ik de mij voeden op, de mij train you, de mij sorry alasani. En dat een luku ala desan disi. Dat je shitaki internationaal. Braruk. Da. A president die zegt erkenning. Ja, tuurlijk. Wij vinden het toch. Tuurlijk, omdat je een president hier in eerste plaats. De president zou bij abafessie. Ja. Dan mag gaan buiten laten. Nee, Dus de mannen best wel. nee, de man De mannen best wel beleidsreven. nee, Hoe zij zijn Serna. nee. Serna ben je eigenlijk een CC Sani. De mannen zijn basan schreef. En voor alla oli minokotik Ja. mofo. Voor alla oli tori de gebeurno. Ja. De is ja verschil duidelijk. Taki. Sayo chisi. Dat jullie volk een beetje chis aan fesie. Ja. Ja, maar $750. Ja. Maar, meer want toen ik klaar dat jij netjes had alleen. En maar zijn doe dan zo. Zijn de direct. Dus dat want ik de man naar besparen kan. Nee. De man die denkt zo. Nee. Nee. De man naar besparen kan. Nee. Terwijl dat $750 naar investeer je wordt aandeelhouder in oil en gas. Ano dat neno? Ja, maar de man dat is hij klaar. Maar zeg maar, de man goed dat zijn. Panya sensi, Clara sensi. Bossing. Dat arregera visibele te maar. Ja. Im scatter. Idee naar ren. Juist. De stanja doro. We krabu we. Jerang. Juist. Dat de man beleri. Ja. Dus het oude teamtje zit hè. Hoe leerders maar aan die gwenda zijn toch? Ja. En de regering die zegt nee. De mensen coalitie leerde man. Ja. Ageren nou. Dit moet je doen. Hoe kom vooruit? Ja. Media uku. Juist. Dat is om een visie. Ja. Media score. De training zelf met oil en gas. Isabi toch? Dus dat is. Je chisi koop karakversterking. Isabi toch dat je luku van je budgeteer. Dat is set jullie. Ja. Je verstaan dat je baka. Want no sma da starati. Ino eratori. Senator precies ba. Sma da starati. Le tabaka ook fuda peto. PND project. Ja. Sma da starati. De waarde potis sma starati. Ja. Zoeken naar de man bouw onze die potisma. Maar dat lukt trasi van met dat je no dat je AHP. Isabi toch? Dat je ba 3P. Belanti nanga de man e worko samen. Dus masara puna ika archi. You nanga de consort of sa aregeren dis e do no. Dana ome presik bana kauna na lidorp. Wata. Ala de presik dape. Dat don't tak de man die bab de pigi gron. En plaza man be sera gron di €30,000. Dan no agrenseri €60,000. Omdat zijn de land die er komt in. De man ja water komt. Infrastructuur. Stroom komt. Dat want tak pes stroom pes mij dat de lesuur met monitor. Dat de man sluit die aan. Je verstaan. Maar sama sera punai en consorten. Wana NDP jama gron. Ja. Die verstaan. Nou een sumu presi. Ilina Christina Wabding.
Iya na dapat to repsa. Bisa. En nanga ome moni desma mus pai trawan desma no ma pai nu na yepi desma e suku. Je verstaat toch? Dus van presidentie me roep a regering op. Dat mek de luku afasi. Van de kan doen nanga desma disi. Want desma ano to budget. Je kan desma bouwen libi op dat die mensen zijn opgelicht geworden. Pepenatori brado. Natuurlijk. Maar je ziet ook, alle probleem nou, econajan. Alle die probleem, maar ze gaan masang a vorige regering creëren. Ja. Je ziet ook, dat econajan, dat je bepaalde man, ja, wake-up call, aan die wanati. Terwijl amam moest keren na onmoeilijk afvallen, na opotapvallen in een probleem. En daarom mek dimiere amantakasa na supermarket, asani stormy. Dan wamat na passeren man. Vooral de man VAP. Dus na mama je bedoelt. Ja, oké. Dan draai luka man dan maar pure visie, want hij schenkt. Ja, natuurlijk. Want sambo tegen, no bo mooi. Dus dat is. Isabito. Dat die jere, fa president disi, seta beleid, sa teki. Ja. Want isabi tie pre-apparasito, dat we lossen het dan zo maar. Dat de bijis mij baat die taki. Ruim de bongero op. Ja, opruimen. Opruimen. Ja. Zet met apparasi kring, met asante gestructureerd, met kushipewe waka, met kushipewe go. O arja president. Ja, we zijn een coalitie. We zijn een uitdagende coalitie. We zijn een dynamische coalitie. We zijn een coalitie die delivert. We zijn een coalitie die in staat is een herstelplan te presenteren en te laten goedkeuren in uw college. We zijn een coalitie die stabilisatiefase met succes afrondt. We zijn een coalitie die naar de groeifase gaat. We zijn een coalitie die de herstructurering op een verantwoorde wijze heeft afgerond. We zijn een coalitie die schuldherschikking op een verantwoorde wijze kan realiseren met internationale partners. Met schuldeisers, met landen, maar ook met bondholders. We zijn een coalitie die de inflatie kan brengen van 60%, nu straks 11%, meneer de voorzitter. We zijn een coalitie die de begroting terug kan brengen van 18% naar onder de 3%, wat internationale norm is, 3%. We zijn een coalitie die de schuldpositie van het land Suriname van ruim 165% terug kan brengen naar 85%, meneer de voorzitter. We zijn een coalitie die importdekking van 1 week kan brengen naar 7 maanden dekking, meneer de voorzitter. Dat is de coalitie. Hebben we geen jugu-jugu? Ja. Hebben we geen meningsverschillen? Ja. Hebben we geen issues? Ja. Maar die dingen zijn ondergeschikt aan het nationaal belang. Die dingen zijn ondergeschikt aan het nationaal belang. Als we daar die nationale strategie hebben waar we als land naartoe gaan, dan kunnen issues met betrekking aan een benoeming hier, een RVC-lid daar zo, een onderminister, dat zijn minor issues. We laten ons niet afleiden, daar zijn niet. En het wordt opgelost. En het wordt opgelost. Dus het is een uitdagende coalitie. Meneer voorzitter, ik wil geen gemene opmerking maken, maar ik zeg het is een uitdagende coalitie. Maar kijkt u wat in andere landen gebeurt. Kijkt u wat in Frankrijk gebeurt. Kijkt u, ik ga geen andere landen noemen, kijkt u naar wat die landen gebeurt als je geen leiderschap kan tonen in die coalitie. En dat is onze rol, dat we niet alleen president en vicepresident zijn, we zijn ook leiders van die coalitie. En als er issues zijn binnen de coalitie, toon leiderschap. Pak het aan. Het gaat een beetje ruis creëren, het gaat misschien nog barbarie maken, laat je niet afleiden. Blijf die grote dingen in de gaten houden en leid het land naar die grote dingen, naar die grote resultaten. Dat is onze kracht. Zo, dat doe je, president. A kring, a helder. En met beetje de man van oppositie. Met de man wat trouwens criolini na kring wat er van regering is. Want ja, want toen man, de president dat over minor issues, dat want dat minor na ching sani, isabito. Dat is aan het nog stora beleid in de losse op. Go takken over. Maar sa oppositie die ze doet, dat de jompo teken. Isabari. De mij jompo teken, make it bari, Jerry. Die denkt dat kan wel geweldig zijn. Maar dat wel low zijn. Maar zij in het tak over, Asanisang doe eigenlijk, ja bijvoorbeeld, Isabi, zo, de goederen zou je kan doen, zie. Ja. Toch? Nou, one week dekking babi toch?
O dus te we importeren. Importeren, isabi toch? Want we zijn een importland. Wiki dek wabito. Nou, one wiki no mo dus binnen een one wiki dat heeft dala no de. Ikla. Dan een lege schappen. Dus nu dat CB monde. Sebi mo. CB monde. Dus dat want ik bewegingsvrijheid de. Ja. Ik kan ook vrij. Ja. Ik kan bouw vrij. Maar dat de manier kom ik bari. Niet de man het tak over de zand dat niet. Isabi toch. De man leert des maar budgeteer toe. No, is aan niet. Ja. Lek de man tijd des maar een plan het ba. Ja. Maar dat plan, dat in een extra plan de. Enige sansa de man zit taki, me shufare man met bari. Ja. A follow no more bai sani. Maar mi gad, asana safi. Resane zit. Safi. Maar jere jaso. If je ditje wan olo. De wan tapolo, want dat beleid voor de man fesi bij de ditjolo tapolo. Ja. Ja toch? 100%. 100%. Ja. Dus je hebt altijd een gat. Altijd. A laatste wana olo. Ja, Ja. laatste wan olo. Ja. Je verstaat. Ja. Dus de begrijpt dat je. A regering is net ditjolo dat tapolo. Nee. A regering is kon, hij tap de olo, hij plafeya passi, hij tusani, voor jou kan kafesi. En a president is dat hier no. A vast van meer regering, van mijn chara kondere. Mi e chara kondere, jiden jongwang, de kona de baka. Ja. En zo, min regering go met a verkiezen, want dat zo de man bij regering. Ja. Dus is op de lajibaas toch? Ja. De lajibaas. Ja, misap. Ja. Misap de dat. Wie je a oor komen doe fout, Ja. de net a oor komen noti. Je begrijpt toch? Want de wanta populair. De man wat aan populair. Oké. De oor komen blobama. Oké. Dus dat de man die se poti in one keperen. Yes. Dus de tena keperen. De man chan nyang ja fouru. Ja fouru nyang. Ja, voor de rest de man klaar aan mij. Dus, en asan dat de regering is nog de nanga san. Maar want toripsa. Natuurlijk. Na Noordzee. Natuurlijk, maar zeggen we. Dus daarmee dat de oppositie, nee, loop niet door dat. En dan leggen volk uit dat jaren nog. Morgen stond. Ja. Clivia. Ja. Alle de pres dape. Te alleen me kon. A be zoom. Mm. A vorige regering. Nooit luku a pomp gemaakt. Maar suma be dat sluis wakter. Met mijn actie aan. Zeg eens wat. Ja. Nou, voorzitter voor a bon toch. Voor OW. Ja toch. Maar dan ben ik op een sribi. Oh, de zoet fireman. Ja, maar toch. de man is zoet fire. Ja, de man ben sribi toch. Mooi zo. Na sribi to man dape toch. Siribento. Dus no, jere ama stil tjus. Amane no matak no. Nee, ama no matak. Amatron todo mo voor Want je- kuranga watera. Want je ziet nou, we zo'n beelden ook toe. Zo direct was zo'n beelden. Dat Leonsberg, man, Tjading pomp gemaakt wordt, de jongen de installering. Ja. Dat morgen stond naar het gebied Noord. Ja. Kan je dat amaro sumu zo morgen. Dus dat is een city. Dus en dat de regering nog doet. 10 jaar naar afvisie, de man doet niks. Ja. Maar we zorgen maar beeld. We zorgen dat Maar we voor zo zorgen maar bij. Ja. Mim taka sansif par mensen. Ja. Want kort 2015 toch. Ja. Kort voor zijn verkiezing. Daar maar bij beloofd. Dus mag weg naar zee toe. Oh ja? Taka deke kom. Oh. Ja, de boa deke. Dat pas eens bij. We hebben eens toe dat scattering. Dat is scatter. Kaya nagarama wana EU be financieren toch. Oké. De mas scattering. Ay. Maar dat koluku fa atore de wan no asman om kontamara kote yu. Ara de zo. Ano de zo. Oké. Zo, hier worden de eerste pompen gelost van het Leonsberg pompgemaal. Aigo? Dus dat is vandaag op 10 december met de hele delegatie hier met het regenachtig weer. Graafmachine staat bezig zodat hier de nieuwe pompen geplaatst kunnen worden om een deel van Noord alvast te helpen met ontwatering. Dus vandaar deze plechtigheid waar wij als deel van Morgenstond ook bij mogen zijn. Zo, dat doe je disi. Aboes liever bakata. Ja. Sano be doen. Ja. En a regering is een nieuw model. Alla de projecten zijn de maar ben vooruit. Zijn de technologie afvisie. A regering is een voerde uit. Ik wil zoeken fasie. Los de problemen dat optimisme. Ja. Isabito. En dat die locatori. Zijn IMF tegen de regering. IMF tegen de regering dat hier no. Afa zo charu srevi.
Toch? Eigenlijk een compliment. Ja. Die afvolgt ook toe een compliment, maar IMF heeft volgatori. En dat voor de regering de bewani, want dan door ook aan IMF. Nee. En dan loopt hij mij controleert, toch? De beleg aan IMF. Ja, toch? De man loopt controle. Ja, IMF tegen man tak leren nog. We doen boom, maar hoe rekenen aan de sma, sa abepching slecht. Dus Sa nego boom na de sma. Dus Nana, Sasa, Bayo, de Franklin, de Lydia, ala de sma dat in a potisma. Yes. En de sma muslibi, want de dena kondere. Yes. En de tijden bere. Ja. Voor leveren een bijdrage. Bijdrage, ja. Want na so alibi de. Dus no wans man, ma isabi de sma ko fenwa modo. Anego. Ja. Ma asan efitang etak anego tilisi no adi na leksa masara adin betaki. Masara adin tak efitak wali 100 leases ma ebribio. Dus temi desma. Fafi. In plaats van dat ai rustig anego. Isabi to. Masa edu. Sa edu. Nou, weet je man. Ei sirip se fute go stondro bong nanga fire karas Laptop ang ang iPhone na isa. en make fake news nanga desanti in plaats i domina ontwikkelen van konderen i domina economie en take your iPhone they go tapu Gov SR da yoshi omesani lanti e pristeri lanti e poti pe i kan sorgu taki ka trushie de go isabi tok ministerie van arbeid dis na jong wantori de man de gas koro adek alasan de mai berei for gomita oil and gas da say one more dan you di no want to noti dan mi no want carry one last water fisi me carry one drop out ja want me ook toe bij de drop out maar dat die mietjes de kans die bij de a momenti dat die dan grab dem en zo ook toe me actie dat grab de kans die je chisi die verstaan de ka arbeid de go leren je go toe zij moest toe overleven je go budgeteer zet die gezin train je op je kwetje je leren je bonsan je op je bon voorbeeld hoe kan go moro fare na libi vooral normen en waarden en brarot ja natuurlijk ja. Dus je ziet, IMF heeft volgasaning, maar doet dan IMF tak op toe hier no. Koopkrachtversterking in Ginesma. Ja. De man die neko uit aan de money. Zo, maar im luku wel, im lukator boom, de man de ik had dat strip de futu no. De man de strip de futu, de man de noti de day op. De man die eigenlijk in hem luk de man kan je toch dan in hem luk want de man nog een bijdrage. De man doet niks. Ja, gewoon. Want je ja, want hoeft de man te machine, masar gango fafa koopkracht. Ja, no? Ja, gewoon. Dia man na kondro maya bo. Amane do noti. Okay. Wacha amano sap sa wanta kwa chapu. Dat ook dan sabi. Amano sap sa wan skoffen. Not noti. Not amano sabi. Nee. Maar ja, masar gambo, uka takti de komita mara on tori de. Maar me jabi jima. Meneer Tijd. We jere jaso, meneer Tijd ego mi nanga sernang. Ja. Isabi to. En atensa sernang ego go miti. Meneer Tijd zitten bato. Ja. Oil and gas. Ja. Ja, een tof president. Een president die in feite abdekati. Ja. Hij durf. Isabi, aan durf voor chirisma. Aan durf voor pina afvallen. Maar hij durf voor pura volk uit dat dipidade. Isabi. En hij durf voor sora volk ook toe. Sva, ik heb moet uit dat dipidade. Dat belangrijk. Dus je taibere, omdat de paiement die we maken. A coalitie die de nou tijdens verkiezing 2020 de beteji you dat yo abif taibere want dat yo paya man die de man festival leni abetaken ja de man betaken dus na paya je pay nu en attend no of de oppositie man dis don't know beteji tante Jenny en zo tak nee niet doen asan zou doen misika was beteja president dat president van koers door 5 volk no ma jaren je verstaan dus daar kono tak bebawang om voor haar met de man de rustig dus dat ja dus dat je zie van bijiman die op en grond tapu kom en ook toe dat je teki je in daily day in. Ja. Je sabi toch? Ja. Je daily day in, dat je bij juru voor meneer tijd,
Die Trusiani na grond, Pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak, ay minawan jaja sarna uma, minawan jaja sarna man. Want met toemee na ontwikkeling en na economie afkomende. En minam masar dignity gambo. Ja, masar gambo, pos mitapu, maftakanga sa nama baka. En mine weer takanga sa nama. Puno dot you country sernang. Dat betekent dat inom terwijl dot it op straat. If je nyawa sani, inom plastic zak of zo, wat die zaka dat tiga of zo, de trooi no op ton. En dan automatisch de moko ruimen op. En if je doet dat dan ik kan dat altijd mi. Dan wat echte zijn naam, me hoor me kon de kring. Met dat grantangi, de neutralisme. Get up